Wij vroegen ons af of de Belgische supporters ook vatbaar zijn voor van de pot gerukte WK-hebbedingetjes en deden de test. Allee, plezante WK-gadgets. We hebben heel speciale rode duivel trouwens. Bijvoorbeeld voor uw man. Als ze hem wilt ruiken naar een rode duivel eigenlijk. Deze is een Lukaku. Ja? Dat is een Hazard. Dat is een beetje... Hazard niet. Ah, Fellaini, sorry. Ja. Ja, er zijn er zoveel, zeg. Te schrikken. Ja, je kunt dat wel gebruiken. Zo iemand die recht naar leiders zijn. Vincent Company heeft dat. Of dan deze, de Courtois. Daar riekt nog niet veel, want hij speelt niet, maar het stond altijd stil op het veld. Heeft u uw maand stonden voor het moment? Nee? Maar ja, één keer in de maand gebeurt dat wel eens. We hebben speciale WK-tampons. Ja, in 2 kleuren, in geel en in zwart. En dan tijdens de gepaste tijd van de maand wordt dat in 3 kleuren. Hè? Verstaan? Dat is tof, hè? Heeft uw vrouw nog een maand stonden? De vrouw is afgestapt. Oei, nee, dan moet ik een tampons kopen. Want daarvoor zit er mee geregeld. Het is echt schoon. Je haalt hem eruit en je denkt echt, wauw. Ja, het is echt vrolijk. Echt plezant. Zeg, jij hebt ook nog de condooms? Nee, sorry. Nee, want ik heb speciale WK-condooms. Moet je wel een condoom hebben? Ik weet niet of ik al het deze nog gebruikt. Voor de zoon. Ik weet niet, ik heb dat niet gebruikt. Ah ja, dat Kevin. zou ik wel eens doen. Aan de Kevin. Ik heb wel, hè, mij deze. Ja, maar ja, Dat komt dan, hè. de Kevin kan dat om eens gebruiken. Hè. Je hebt toch nooit verwacht. Deze is in WK-kleur, dus rood, geel en zwart. En als hem zijn vlag kan uitrollen tot aan het zwart, wil zeggen dat de Kevin goed gemaakt is. Je kan er gewoon niet aan meegaan en kun je het wel eens proberen. Hè? Salut, het beste, hè? Merci. Hè? Ba-da-da-da-da.